boot had je al een idee. Ja. Ben je daarmee verder gegaan? Ja. Hoe gaat dat? Nou, die suikerspin, dat is, wel, ja, op zich is het wel lastig, want je kan het wel huren, kan je zo'n ding wel. Je kan zelfs zo'n klein apparaatje kopen, Ja. maar dat was te duur. Nou heb ik zo'n bak spinsuiker gekocht. Ook heel duur, maar wel leuk. En dan moet ik nog kleurstof zien te vinden, roze, het liefst. Zelf ga je die suikerspin Ja, maken? ja. Maar hoe dan, zonder machientje? Hoe Ja, dan, daar hebben wij wel techniekjes voor, hè, als kok. Ja, hè? Ja, ik ben benieuwd. Vertel Ja, dan. nee, maar ja, dat, Met een brander of zo? Nee. Wat dan? Ja, Kom op, ik ga het heus niet doen. Gaat heus die namaken nee, of zo? hoor? natuurlijk niet. Nee. Nee. Ik ben gewoon benieuwd hoe je dat dan doet Een zonder... hogere scheikunde. Hogere scheikunde. Oh, god. Nee, maar dat is met een garde. Half afgeknipte garde. En dan moet je gewoon heel snel Maar Gewoon met de hand, zonder stroom. een beetje blazen. Ja, hè? dan klop je dus als het ware een suikerspin. Ja. Maar dat idee van wat je toen had, Ja. van dat zwaard, Ja. in een bord eten, is dat het enige wat het geworden is? Of, want je wou er ook een hele route naartoe maken? Ja, precies. Met die route er naartoe, dat wordt het niet. Nee, hè? Waarom niet? Omdat ik dan heel veel computerprogramma's moet maken. Computer programmeren en zo, dat ken ik allemaal niet. Oké. En een beamer heb ik dan nodig. Hele grote. Maar dat is een praktische keuze. Ja. Ja, dat is wel praktisch, ja. Dat is wel jammer. Maar ik heb misschien wel wat andere leuke dingetjes, maar dat weet ik nog niet zeker. Voor de route vooraf bedoel je? Of, Nee, gewoon ook voor erbij. Oké. En ik wil misschien ook wel met licht toch ook nog wel weer wat doen in die suikerspin, maar dat moet ik nog even zien hoe dat uitpakt. Heb je al een Maar- proefje gemaakt of zo? Nee, Nee, hè? nee, ik ben nog nergens naartoe. Ik had smoordruk op werk. Oké. En iemand daar die helpt mij daar wel even mee, maar dan zou ik naar hem toe en dan was hij alweer weg. Ja. En de volgende dag kwam het er weer niet van, dus... En Hoe maak je groot- dat puur van suiker, zo'n suikerspin? Er komt geen eiwit of gewoon, oké. Nee. Ja. Maar Spannend. wat wordt het beeld voor, want ik ben gewoon nieuwsgierig, want ik vond het beeld van die suikerspin in een bord eten, dat vond ik heel sterk. Dacht ik van, oh, dat kan prachtig zijn. Maar dat heb je nog steeds over ogen. Ja. Zeker. En zeg maar dan de vorm, moet je daar dan niet... Zwaard van hoe Grutte hoe ga je dat Pie. maken, de vorm, Sjoerd? Hoe bedoel je? Nou, de vorm waarin je het wil maken. Ik bedoel, komt dat in een frame of zo? Of ga je dat Ja. echt helemaal van suiker maken? Nee, het komt wel in frame. En hoe ga je dat Dat moet frame nog maken? koken. Van hout, denk ik. Van hout? Ja? Waarom niet? Oké, nee. Nou, zoiets. Ja, zo, maar dan, ja, precies. Oké. En daaromheen komt dan die suikerspin? Ja, hier zo. Oké. Dat je Maar dat wat frame wel- maar je niet zien als het goed is. Maar ja, het Nee. kan helemaal mislukken hoor. Ik weet niet waarom, maar ik dacht dat het ijzer zou worden of zo. Ik zag iets Ja. gesoldeerds voor me, maar Ja, dat ik heb ook, ik gewoon maar zelf Ik ook, ja, zo had gefantaseerd. ik het ook, maar dat hoeft helemaal niet. Dat hoeft helemaal niet. Dat Maar ik zou wel, hoe lang blijft een suikerspin, hoe lang blijft die eigenlijk goed? Ja, deze blijft heel lang goed, dit spul. Ja? Ja, dus Ja, maar dat bedoel ik niet bederven, maar zakt het niet in elkaar? nee. Nee? Deze suiker niet. Je hebt verschillende soorten, maar deze is... Oh, dat is prima. Ja. En want het is ook zo dat je hebt ook gewoon van die kant-en-klare bakken suikerspin, dacht ik me laatst nog. Die kan je gewoon, dat koop je dan in een pot, zeg maar. En dan Ja. is het al een Maar ik suikerspin. denk dat het een beetje hetzelfde Maar je- spul is als ja. wat jij Is hebt. het zo? Dat denk ik ook, ja. Oh, dat weet ik niet. Kan je gewoon bij de piep kopen. Bij de wie? Ja. Bij de Albert Heijn C1000. En hoeveel En heb dan ik er een dan rijtje nodig? opnoemen, dan mag het wel, geloof Oh. ik. Nee, dat is flauw. Dat Maar, weet ik niet, maar het is daar wel heel goedkoop. Oh, Moet je maar eens even kijken. ja. het lijkt mij nog steeds een fantastisch beeld. Maar het valt of staat echt bij hoe je het uitvoert. Het moet gewoon echt super, super strak zijn. Of ja, strak, een suikerspin krijg je nooit helemaal strak, maar het moet helemaal staan. En hoe staat hij in het bord eten? Hangt hij ergens aan? Ik hoop het niet. Ik heb geen idee. Nee, hè? Neem maar niet dat er overal touwtjes hangen. Ik denk niet als ik een of andere balk of lat van 6 meter heb dat het blijft staan, maar goed. 6? Ja, waarom niet?
Ja, nee, het lijkt me prachtig, maar dat is Ja. heel groot. Nee. Jawel. 6 meter. Hoe hoog denk je dat het is? Kijk eens omhoog. Dat is tot aan het dak. Ja. Dat moet wel lukken. Ja, graag. Graag, maar ja, je zit ons gewoon, je maakt ons maar wat wijs, lieve jongen. Nee, echt niet. Nee, 6 meter, dat is echt, Nou, 4 dan. ja, dit is geen onderhandeling, maar Nou, ik bedoel, doe maar 6. Alleen 6 is namelijk wel heel veel. Maar graag. Heb je het plafond al opgemeten in het museum? nee. Dat is misschien ook een idee. Zou je niet zo kunnen maken dat hij dan gewoon tussen het plafond en de vloer klemt? Ja, misschien is het gewoon zo licht, is ook mooi. Nou, als die Ja. staat is wel... Dat is te gek. Hij gaf een goede tip Dat snap hoor. ik. Als dat Hij die- moet staan en hij moet ronddraaien. En, ja. Moet ook ronddraaien? Ja, natuurlijk. Eigenlijk zo, maar ja. Dat is nog mooier, toch? Op een soort plateau. Ja, je moet ook niet in het een of ander Jezuskruis voorstellen natuurlijk. Nee. Het moet wel een beetje op een zwaard lijken. Ja. Heb je het echte zwaard wel eens gezien? Van Grutte Pier? Ja, jawel. Die was laatst nog vervoerd hè, naar Brabant of zo. Ja. Nou ja, het hoeft niet helemaal precies zo te zijn, dat zwaard. Maar... ja, het komt wel goed. Ja. Waar ik rekening mee zou houden ook, Ja. is als je het hebt over, wat je zegt van het spul blijft vrij lang goed. Maar als je een werk in een museum ophangt, dan denk ik, nu zou het tijdelijk zijn, maar als je een paar maanden zou moeten blijven hangen, Ja. dan gaat het waarschijnlijk gaan er stukken afvallen. Er gebeurt van alles mee. En dat hoeft helemaal niet slecht te zijn, maar daar zou ik wel rekening mee houden met het frame. Snap je wat we bedoelen? Ja. Maar dat gaat niet, ja. Dan moet ik het verven of zo. Bijvoorbeeld. Nou ja, dat moet je zelf Of iets bekijken leuks. hoe je dat wil doen. Maar waar het om gaat is dat ik bedoel, als je iets met voedsel doet, dat is altijd vergankelijk. En daar kan je rekening mee houden in je ontwerp. Dus op het moment dat het uit elkaar gaat druipen en vallen, dat het toch een interessant beeld blijft. Dat kan namelijk heel erg mooi zijn zo juist. bedoel je. Moeilijk. Maakt het nog wel lastiger. Wanneer ben je van plan aan de slag te gaan? Ja, goede vraag. Dacht ik. Ja, we hebben vrije dagen. Heb je die? En ik heb nou avonddienst telkens. Oké. We gaan tot 11:30, zo 12 uur werken en dan, nou ja, 10 uur ben ik dan wel weer naast mijn nest. Dan moet ik om 3:30 beginnen. En ga je Dan hier kan aan ik de wel een slag? paar uurtjes wat doen. Ja. Ja, nee, daar. Oh, je Ook. moet daar gaan werken. En is het zo dat je dat even ervan uitgaat? Maar je kan dat ook is- wel iets anders maken. Nee, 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 wacht nee, even, wacht nee. even. Ja, Nee, ja, blijf wel. hier. Doe maar niet. Nee. Nee, maar ik zit gewoon ook even te denken. Want bij de vorige uitzendingen was het altijd zo dat je daar aan het opbouwen was, maar dan had je thuis al wel een keer in elkaar gezet. Hoe zie je dat voor je nu? Want als je een beeld van 6 meter moet gaan vervoeren, een suikerspin, dat lijkt me logistiek Ja, gezien maar nogal ingewikkeld. Nee, Of ga je het daar ter weet plekke ik niet. maken? Ja, weet ik niet. Ik denk het. Ik denk het wel. Gaat dat wel vrij snel? Ja, dat gaat wel vrij snel. Maar test het alsjeblieft wel Ja. uit. Ja, nee, echt. Nee, jongen, maar het zou zo. Nee, maar weet je, nee. Ik vind het namelijk een fantastisch idee. Maar het zou zo zonde zijn dat het door iets lulligs, praktisch, dat het bijvoorbeeld van nou, ik maak een houten frame. En dan blijkt dat die suikerspin er helemaal niet op plakt. Dus dat alles op de grond dondert. Dat zou heel zonde zijn. Dus ik zou wel een paar dingetjes uitproberen van waar blijft het aan kleven. Ja, ik maak het op zo'n plastic stokje en die steek ik in die frame. Maak er gaatjes in. Oké, dus er zit wel een soort versteviging in die, of tenminste dat spul ergens aan blijft hangen. Nee, dan snap ik het wel volgens mij. Maar ja, als het niet lukt, dan kom ik gewoon met iets anders. Ja, maar het gaat wel lukken. Dus Dat weet ik niet. Jawel. ja, natuurlijk gaat het Ja. lukken. Je gaat het gewoon flikken. Maar dan zou ik wel, zeg maar, zo meteen beginnen. Ja. Dat zou Heb ik je niet sowieso. ik vind het beeld echt fantastisch. Maar Grutte Pier, suikerspin, wat wil je aan ons vertellen eigenlijk daarmee? Nou, dat als hij in oorlog is, hebben ze geen eten, goed eten, maar ze hebben wel honger. Ze hebben wel zin in iets lekkers.
Ja. Ja, historisch gezien, nou ja. Ze hebben wel zin in iets lekkers. Ja. Een snoepje voor de soldaten eigenlijk. Suikerspin of een biefstuk of een... zoiets. Toch? Ja, dat kan. Maar Nou, ik lees er juist wel een boodschap uit van wapens van snoep. Daar zeg je toch ook wel wat mee? Ja, zo. ja, dat kan zo, daarom ja. vroeg ik het Dus- ook, want dat is ook wat ik denk inderdaad. Ja. Dat lees ik eruit dan. Ja, precies. Dat kan ook nog, ja. Het relativeert ook een oorlog. beetje. Het zwaard van Grutte Pier Ja. is in de Friese geschiedenis, wordt er altijd vreselijk ingewikkeld over gedaan. Los van het feit dat het zwaard überhaupt echt is. Maar het is een mooi verhaal. En ik heb juist dat het een soort mooie knipoog daar naartoe is. En ik denk als je dan Maar je aankomt mag van... er ook van proeven, ja, als het klaar is. Ja? Ik zou toch nog wel goed nadenken over van wat wil ik er precies mee vertellen. Dat vond ik juist heel sterk aan je vorige dingen, dat je heel Nou. goed... Ja, Daar wil ik niks mee zeggen, hoor. nou ja, maar dat deed je wel. Ik bedoel, Ja, jij- ja, maar niet- dat had niet- ik nee, in maar een half niet- uurtje klaar. Ja, maar niet een... Die werk had je in een half uurtje klaar. Serieus. Hoe serieus neem je eigenlijk het werk? Nee, maar dat is een legitieme vraag, toch? Ik bedoel, hoe zie je eigenlijk het maken van... Wat vind je eigenlijk wat kunst moet zijn? Wat is dat eigenlijk voor jou? Is dat een heb soort nog grap geen of is het idee. iets met waar je juist... Ja, ik moet het gewoon mooi vinden. En anders dan... vind ik het geen kunst. Ja. Maar goed, dat voor mij was ook niet allemaal even mooi, maar ze moeten wel een beetje grappig zijn, maar ja. Ik zag ook wel dat ik daar een paar zag, die vond ik ook heel mooi, maar die zitten er niet meer in. Nee. Ja, die hadden misschien andere dingen weer niet goed, andere werken, dat weet ik niet. Nee, dat weet ik zo ook niet, maar... Nou ja, waarom Maar ik het... goed, ja, het is gewoon begonnen eigenlijk als een geintje. Het maken van dingen. Ja, Ja. nou ja, gewoon überhaupt hem opgeven voor die wedstrijd. Had je wel eens iets gedaan daarvoor? Nee. Oké, dus de Nooit. muze is de eerste keer Ja. dat je je überhaupt bezighoudt met kunst. Ja. Aha. Dus ik toch niet dat ik dat soort hele stellages in mijn huis bouw voor Nou, mijn dat voor weet ik mijn niet. Dat weet ik niet. Er zijn genoeg mensen die dat wel doen. lol. Oh. Ja. Ja, ik vind het nou wel leuk, maar ik zou het niet... Nou ja, misschien nu wel, voortaan, dat ik wel eens weer eens een keer wat ga maken als ik inspiratie heb of zo, maar het komt wel puur uit die wedstrijd ook voort. Ja, dus je wil Maakt eigenlijk wel een wat bij wedstrijd... mij je wil- los, Ja. die creativiteit. Huh? En als het dan afgelopen is, dus stel dat je het wint en het is afgelopen. Dan heb je de wedstrijd gewonnen, maar heeft de kunstwereld dan ook iets gewonnen aan jou? In de zin van dat je meer dingen gaat maken? Of is het echt puur... Tuurlijk. Ja? Nee, ja. Er zijn mensen die die iets speciaals willen, die moeten mij inhuren. Dan zie ik dat gelijk zo, tuk, tuk, tuk. Nou ja, koken is ook heel creatief. Ja, ik ook zo. Absoluut. Daarom heb ik me ook Ja. opgegeven. Ja, Het zijn net kleine kunstwerkjes wat je maakt. ja. Ik bedoel, wat jij vooralsnog hebt gedaan, is heel veel elementjes bij elkaar. En samen maakt dat een beeld. En wat je nu aan het doen bent, is dat je één sterk ding hebt met nog een sterk ding. En dat is het gewoon. Zo meer En dat is nog, statement. dat is, ja, dat, Echt dat, zo, bam, dat is meer dit, dat. Dit is het. Ja, Ja, maar ja, Zo hoeft het niet. nee. Ja, dus rustig aan, straks win ik ook nog. Ja. Dat moeten we niet hebben. Nee? Nee, natuurlijk niet. Dan ben ik helemaal het bokje. Dan moet Wat dan? Ja. dan moet je de hele zomervakantie nog aan de slag. Ja. Ben je bang dat je... Nee, ik kom ook wel weer goed, Het is maar gewoon eigenlijk een grote uit de hand gelopen grap dus. hobby. Hobby. Nou, oké. Ja. Zitten nou Ja, heel dat moet hij veel niet. kunstenaars zich te verbijten. Die hun hele leven al ermee bezig zijn. Die hadden dit wel, die expositie willen hebben. Ja, misschien wel. Ja, misschien zegt het publiek wel van de groeten. Maar ja, misschien ook wel niet.
ja, ze stemmen, hè. Ja. Spannend. Ik denk wel dat ik... het zal wel leuk zijn hoor, zo'n expositie. Ik denk wel, maar meer om het te verzinnen. Niet om het allemaal maar te gaan maken. Gewoon te verzinnen. Dat is leuker. Dan huur ik jullie wel in of zo. Om het te maken. Ja, een budget van het museum. Oh ja. Ja. Dus... Ja, gewoon... Je voldoet echt ontzettend aan het cliché van een kunstenaar. Lui, arrogant, grote mond. Maar